1986 stond op naam van Karin Kania, 39-94 gereden in Karuizawa. En dit is Bonnie Blair. Bonnie Blair maakt zich klaar voor haar optreden. De tweede rit met de 500 meter. De Olympisch kampioene van Calgary op deze afstand. En ze deed het. Eens kijken wat er van dat explosieve 500 meter geweld nog over is als een jaar later diezelfde Bonnie Blair aan de start zien staan. Tegen een gerenommeerde tegenstander, jazeker. Want Seiko Hashimoto dienen wij niet uit te vlakken. Ze was vijfde op de Olympische Spelen op deze afstand. En won de 500 meter tijdens het wereldkampioenschap allround. Goed gestart meteen. Bonnie Blair en Seiko Hashimoto. Vooral de Japanse had een bliksemstart, heel goed. Maar Blair, die heel gauw op snelheid ligt, zal daar naast komen. Komt er zelfs voor. 10.58, een buitengewoon snelle opening. De opening in Calgary was 10.55, leidend uiteindelijk naar het wereldrecord toen en naar goud op de Olympische Spelen. Dat scheelt maar 300ste van een seconde. En hoe kan Bonnie Blair dit vertalen? Ze moet die moeilijke laatste binnenbocht door. Maar met de techniek die Blair in huis heeft, moet dat eigenlijk geen probleem zijn. Dat is het ook niet. Ze komt er buitengewoon knap doorheen. Het kan een hele mooie tijd worden. Hashimoto op grote achterstand gereden. En wat gaat de tijd van Bonnie Blair worden? 39.47. Ja, de snelste tijd. Ze is sneller dan Hauk. En ook zij verbetert dus het kampioenschapsrecord van Kania. Nou, die tijd staat. 39.47. Wie gaat daar nog aankomen? Eigenlijk is er maar één kandidaat die daarvoor in aanmerking komt. En dat is Christa Luding, die in de vierde rit zal starten.